De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Lof zij u, Christus. In die tijd voegden de apostelen zich bij Jezus en brachten hem verslag uit over alles wat zij gedaan en onderwezen hadden. Daarop sprak hij tot hen: Komt nu eens zelf mee naar een eenzame plaats om alleen te zijn en rust daar wat uit. Want wegens de talrijke gaande en komende mensen hadden zij zelfs geen tijd om te eten. Zij vertrokken dus in de boot naar een eenzame plaats om alleen te zijn. Maar velen zagen hem gaan en begrepen waar hij heen ging. Uit alle steden kwamen mensen te voet daarheen en zij waren er nog eerder dan zij. Toen Jezus aan land ging, zag hij dan ook een grote menigte. Hij voelde medelijden met hen, want zij waren als schapen zonder herder. En hij begon uitvoerig hun te onderrichten. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Kom nu eens mee naar een eenzame plaats en rust wat uit. Dat klinkt ons in de vakantie natuurlijk als muziek in de oren. Maar als de leerlingen in het evangelie met Jezus naar die eenzame plek ertussenuit knijpen, dan blijkt het daar, als ze aankomen, hartstikke druk. Dus niks geen vrijaf, maar het werk gaat onverminderd voort. Mensen blijven Jezus zoeken en doen een beroep op hem. En Jezus is blijkbaar niet wegens vakantie gesloten. Wat is dat dan met het evangelie? Is het mislukt, misplaatst? Zoals een vakantie met louter slecht weer? Dat zou je ook kunnen denken als je je realiseert dat Jezus ons uitnodigt om naar een rustige plaats te gaan. Maar we moeten eerst nog dit en we moeten eerst nog dat en we moeten door de drukte heen zien te komen en de files onderweg en de puinhoop op het vliegveld. Sommigen geven er de voorkeur aan 3 weken flink te gaan feesten aan de Spaanse costa's, terwijl ze 's middags hutje-mutje op een overvol strand moeten liggen bijkomen. En er zijn ergere dingen in het leven. Maar het heeft er toch ook iets van dat Jezus' reisgids en onze vakantieplannen niet helemaal samen opgaan. Snappen we Jezus dan niet meer? Zitten we niet op dezelfde golflengte? Dat we van tijd tot tijd rust moeten zoeken, dat voelen en dat weten we allemaal. Dat voel je zelfs tegen de vakantie aan in heel je lijf. Je kunt nu eenmaal niet blijven doordraven. Daar zijn we niet op gebouwd en er is ons hele bestel niet op ingericht. De Bijbelse schrijvers hebben duizenden jaren geleden al aangevoeld dat het leven geen kwestie kan en mag zijn van 24 uur economie 7 dagen per week, maar dat er steeds 1 dag moet zijn die als absolute rustdag geldt. Maar de vraag is hoe je die rustdag invult. Wat is eigenlijk rust in je leven? Het evangelie van vandaag geeft ons zelf het antwoord. Jezus zag hen, de menigte, en kreeg medelijden met hen, want zij waren als schapen zonder herder, en hij begon hen uitvoerig te herderen. Waar wordt het leven zwaar? Waar wordt het leven onrustig? Daar waar we de weg niet meer weten en er niemand is die ons de weg kan vertellen. Het is trouwens niet voor niets dat de evangelist hier zegt: schapen zonder herder. Dat kun je in de Bijbel niet uitspreken zonder daarbij te denken aan de eerste herder van het volk, Mozes. Schapen zonder herder, dat duidt altijd op het volk dat gevangen zat in de slavernij van Egypte en dat door Mozes in Gods naam naar de vrijheid werd geleid. Met andere woorden, mensen van God zijn niet bedoeld om onderdrukt te leven, of die druk nou komt van Farao of van het andere
jachtige leven in onze maatschappij, waar steden gebouwd moeten worden en de rijkdom en de overdaad moeten pronken, daar zijn mensen nooit voor bedoeld. Maar wel voor de vrijheid van de kinderen Gods. Ons klinkt dat schapen natuurlijk altijd denigrerend in de oren. Maar veilig naar groene en grazige weiden gevoerd worden en in zekere zin zorgeloos in het leven staan, nou, je bent pas echt een schaap als je daar niet voor tekent. Om eigenlijk te zeggen dat wij mensen alleen maar dan en daar tot rust komen, waar we op onze plek zijn, waar het leven zinvol is, waar we merken dat ons leven een grote geladenheid krijgt in plaats van leegte. En waar een diepe dimensie aan het vaak oppervlakkige alledaagse wordt toegevoegd. En als we er dan nog niet van overtuigd zijn dat die rust alleen bij en in God te vinden is, dan drukt de evangelist ons dat nog eens te meer op het hart met zijn woordje medelijden. In de grondtaal van het evangelie staat daar hetzelfde woord als moederschoot. Wij zijn van God, wij horen hem toe, bij hem mogen we rusten. Moederschoot, we komen van hem en op zijn schoot zijn we veilig. Nou ja, rusten. Het is altijd even tot rust komen en dan meteen weer opveren om ook zelf als goede herders er te zijn voor elkaar en voor ieder mens die wij op onze levensweg ontmoeten. Eigenlijk laat het evangelie je nooit rust. Onrustig is mijn hart, totdat het rust vindt in u, mijn God, zei Augustinus. Wee de herders die achteroverleunen en geen acht slaan op de kudde, waarschuwde de profeet bij dit evangelie in de eerste lezing. Dat zijn geen herders. Kan een moeder haar kind vergeten? Nee toch. Wie namens God herder wil zijn, die is dat niet voor even, maar voor heel zijn leven. Priesters en religieuzen, maar godzijdank ook hoe langer hoe meer leken, gaan in de zomermaanden een week op retraite. In de kloosters is het zelfs hartstikke druk in de gastenkwartieren, tegenwoordig het hele jaar door. Een week, even wat afstand van het werk of van het eigen klooster, om tot rust te komen, om God in de stilte te zoeken en te vinden. Om daarna met des te meer geloof en vertrouwen de draad, het werk, weer op te pakken. Iemand zei laatst eens, retraite, dat wil zeggen, ik ga eens bij mezelf op bezoek en ik hoop dat ik thuis ben. Ik geef mijn ziel eens even de kans mijn lichaam terug in te halen en probeer ze dan na die retraite ze samen met elkaar verder te laten trekken, mijn lichaam en mijn ziel. En als dat lukt, dan merk ik ook weer dat God helemaal niet ver weg is, maar graag heel dicht bij mij wil zijn, ook om me de weg te wijzen. En dan pas kan ik ook weer openstaan voor al die mensen en volop beschikbaar zijn voor mijn dienst in zijn naam.